Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noorderwien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noorderwien. Goeie en welkom bij Noorderwien. Onder de tafel joert weer een bijzondere gast uit de muziek- en cultuurwereld. En de dame die tegenover mij zit, had mij beide verhoorden wel wat. Want ze is net alleen een muzikaal, maar ze regisseert ik nog stukken. En ze is een van de initiatiefnemers om Paviljoen Mem te verhuizen vanuit Ljouwert naar Boetenpost op een prachtige locatie. Had ze net alleen die voor een Sander had ik mij geholpen. En met z'n beiden runnen ze eigenlijk een prachtig mooi, ik neem maar even een theater- en muziektuin daar in Boetenpost. Maar ze kan volle meer, ze volk volle meer. En het broest altijd van de energie en de creativiteit. Atje Lettinga. Mooi dat is de beest. Nou, dankjewel. Wat een mooie introductie, Willem. Poeh. Ik denk maar goed beginnen. Ja, geweldig. Wat fijn. Ja, Welkom. dankjewel. Kom door een keer wat muziek draaien. Hebben we krijg ik al even dingen. Was toen mooi vindt, leuk vindt. Dat ik aan de andere kant een horrorvraag, want de meest maar 4 platen uit, zie ik je. Ja, moeilijk, hè? Ja, Ja, vond ik heel moeilijk. En ik, haast volle meer net, denk ik. ja, ik dat, maar ik, wat wil ik er maar zeggen? Waarom zie ik nou deze 4 uit? En waarom net 1000 oren? Ja. En dat is natuurlijk altijd de vraag, hè? We doen een lichte poging om het aan te lezen. Ja. Hoe is het? Ja, goed. Ja, we gaan haast vakantie. Dus dat is echt fijn. We gaan natuurlijk tropbeulig in deze tijd. Maar heel veel mensen om ons heen. En daardoor gaan we het ook red. En we gaan alle projecten van 2020, 2021 en alles wat er staat in 2022 gaan we nou klaar. En nu gaan we haast een tijd van bezinning. Even 2 weekjes vrij. En dan gaan we nadenken van wat willen we wel, wat materoos, wat kinderoos. En wat voor creativiteit barrelt er dan weer op. Ja, dus ik ben heel benieuwd. Ik ben een paar keer bij die geweest en toen zei ze, ik ga inderdaad, was het al een beetje onjuist nog, Ja. nog een heel soort afspraken. Ja. Misschien wel contractueel, misschien ook net, maar goed, vanwege de agenda nog zaken staan uit die periode. Ja, Die haast dus al je nog witte in te hellen, ja, publiek, artiest bij elkaar brengen. ja. Dus daar hebben we een heel Wat een beurlijk veel werk. Ja, nou dat zei is het goede woord. Dat is wrotten. Wij gaan ervaren wat wrotten is. En dan wrotten in de tijd en ook in het viel dan dat je de verplichtingen die je ongeën binnen, die wil je ook nakomen. Maar net als het mat. Snap je wat ik bedoel? Soms, het mag geen matten worden, want dan is de creativiteit voort. Dus we gaan heel iets zijn, alles wat met de feesten en de cultuur en de voorstellingen te maken heeft, is ons hobby. Dus net ons werk. We gaan beide een baan, die hebben ik echt. En Paviljoen Mem, alles daaromheen, dat is ons hobby. En we gaan natuurlijk heel veel mooie vrijwilligers om ons heen, die dus al deze maand helpen gaan om alles te realiseren. Dus dat is ik een heel groot dankjewel. Dat is heel mooi. En ja, we gaan dat dienen vanuit de passie, dat we nog steeds vinden dat Mem staat voor mensen en muziek. En dat we de mensen de ruimte gaan willen dat ze wijzen kennen wie ze binnen. En dat is in onze wereld, op ons hier, mij dat. En daar gaan we heel te vasthouden. Maar beurliging is zeker en ik vrotten. En ja, als je voor de 5e keer weer een brul afbetekent maakt, of voor de 6e keer de meesten weer uitnodiging maakt van het concert is wegverscoot. Dit binnen nieuwe datums, ken je hem weer. Nou, een deel ken net. Dan moet de kaarten weer naar voren verkopen. En, maar heel iets ziek in blijven van hoe krijgen we nou die meesten bij elkaar die het op deze datum kennen. En dat we er elke keer weer wat moois van maken zien. Ja. U zei het hobby, maar Ja, is het nog hobby? Ja, het maakt hobby blijven, want anders dan Sander is mijn vriend, Sander Steenstra. Ja, maar je hebt het opgebouwd, hè? Ja, prachtig. In alles, mijn vriend en mijn maatje. En dan willen we maar eens wekken, dat is goed, hè? Dat je wekker wordt maar eens, dat is een goed ding. En van een paar weken geleden toen zei hij van, ik neem ontslag. Nou, ik zei, dat kan wel, jong, 3 maanden op, zegt hij mij. Dus we moeten nog even trots zetten. Hè? Maar toen realiseerden we ons ook, we hadden al een weekend, maanden, hebben we gemiddeld 14 tot zontje over een dag's werk, zondagen in de week, om alles te realiseren. Nou ja, dat kan even,
Ja, maar dat was net vol. nee, en dat wil we echt net. Dat maakt het echt net meer leuk. Dan is het geen leuke hobby. Nee. Hè? Dus nou, daarom heb ik tijd van bezinning, dus dat is goed. En de tent draait gewoon trouw, want die fam die dus altijd helpen, die gaan gewoon verder. Wij kunnen het loslaten en dan zwaar zij dat het 2 weken terug draait. En dan kunnen wij gewoon 2 weken even afstand nemen. Maar de hoen, dus de reutel, die gaat mij. Prachtig beest trouwens. Ja, prachtige bijna center. Dus ja. Dus dan gaan we even zien van, nou, wij stonden voor, wat willen we. Nou, zo. Wat voor werk doe je hem er nog naast? Dus ja, mijn beroep nou is, ik ben haptotherapeut, Ja. haptonomie. En ja, in de praktijk is het gewoon ontploft. Er zijn natuurlijk een prutte mensen, ja natuurlijk is net het goede woord, maar er zijn prutte mensen die het ziek van, hey, hoe moet ik nou verder, hoe wil ik verder? Er is natuurlijk prutte leed ontstaan tussen elkaar net begrijpen. Van waarom kies je voor het ene, ik voor het andere, alle corona gerelateerd. Maar daarnaast is er ook een prutte van hoe ziet de wereld om ons heen eruit. De druk die de mensen ervaren, die is groot. En ja, daar kom je soms alleen net uit. Dat is ook goed, maar daar is er echt heel veel werk op dat gebied. Haptonomie. En oors wie het altijd zo, simmerdij, dan hier ik een rustige praktijk. Want ja, dan winnen de meesten boeten en vakantie en de zinnen en alles. Nou, we gaan prachtige simmer gewoon. Maar de praktijk gaat eigenlijk altijd vol zitten. Ja, de hele simmer terug. Rust die alleen? Ja, ik ga wel collega's in het land die ik haptotherapeut binnen. En ik probeer wel eens mensen duidelijk te maken, je kent daar ook heen. Maar dan, ja, nee. Dan zeg je, ja, dat is leuk bedacht, maar ik wacht je wel even. Ja, Ja. wachtlijst? Ja, ik ga geen wachtlijst, maar mijn idee is altijd, als je mij bellest, dan is het moment daar dat je er ontdekt bent. En dan vind ik vanuit mijn hart dat ik daar in 14 dagen zien moet. Dus hoe ik dat dan ik doe, maar dat resulteert ook wel eens dat ik zeg, ik kijk me niet even op en dan praat ik. En dan ga ik toch weer in die 14 dagen dat meisje voor het eerst jongen. Want dat is het moment dat diegene besluit van, ik heb hulp nodig. En dat ik dan steeds, dat ken hoe 6 maand, dat viel voor mij net goed. Maar ja, Sander die zei dan ook wel eens, wanneer ga je nou eten dan? Ja, ik zei, ik eet wel. Ja, we hebben moeite met mij. Nee. Precies direct, dus Ja. dat laat ik al mij kort. Ja, we hadden er gewoon hoor. Nee, maar die sopraan, dat denk ik van, dat wordt net lang meer. En had je het zelf een hap te nemen neder. Nou, ik ga wel... Ben je net bang voor? Nee, ik ben er net bang voor. Nee. En ik zeg net dat het mij net hoe komen kan. Maar ik ben er net bang voor. En het is extra dat ik zo volle energie krijg van de hoen, van Sander, van al die mooie mensen om me heen. Had ik jong. Dat is geen robot, hè? Nee, en daarom gaan we nou ook vakantie. Met mensen zitten besmet van beton. Nee, maar daar had ze gelijk in. En dat realiseer ik me ook. En dat wil ik ook net. En daar doe ik dus best voor. Maar het viel echt goed om nog steeds dat doen te kennen wat je hartje opjouwt. En ik kan op een of andere manier heel goed in het moment wijzen. Dus ik maak me nooit druk over het oren hierna. Hoe lang hast u dit limmen al? De combinatie van het organiseren van bruloften tot muziekoptredens, tot theatervoorstellingen Ja. in Paviljoen Mem. Ja. Die zitten al per jaar, maar Ja. daarvoor hing je mij al op het podium. Ja, In combinatie met een drukke praktijk. Hoe lang is dit? 15 hier. Ja. Ja. En daarvoor had ik mijn werk altijd die bij TNT. En vroeger nog Peter T. Post. Ik weet niet dat het reclame is, Ja, maar... als een aanduiding mag. Ja, oké. Dan ga ik 24 jaar mijn prutte passie dienen. Ik ga van alles dienen daarin. Tot het hele land, tot ik in Boeteland en prachtige mooie dingen. Maar altijd in combinatie met jongen. En dat doe ik nog. Dus alles staat bij mij altijd in teken van als ik... Daarom is muziek echt een droomveer, maar ook een rustmoment. En daar kijk ik alles in kwijt. Dus ik mediteer echt constant. Als ik maar zong. Als ik maar zongen blauw, dan resoneert het letterlijk en figuurlijk. En dan kijk ik heel vol. Muziek, prachtig. Ja, dat is echt een passie. Maar, Mooi berichtje. Nee. Ja. In ieder geval de plaat waar we mee iepenen. ja, Wonder Woman, Leave. ja, net voor niks. Nee, en leuk bandje. Ik denk, je 90, zoiets? Ja, Dus- de drummer is mijn zoon. Ah. Jeroen Blumers is mijn zoon, mijn kind. Ik ben net zijn biologische mem, maar ik ben wel vanaf zijn 2e jaar ben ik zijn mem. Hij noemt me ook mem. Dus, en zijn echte mem is ook zijn mem. Dus we doen het together. Qua. Toi mem, Bleekje. voor de prijs van hier. Qua preken op me. Ja, het mooi zit al. Nee, maar dat is super. En ik denk, dat is ook zo'n groot deel van mijn leven altijd best om Jeroen
de mooie dingen van het leven zien te laten. Nou, als het mij maakt dat deze band bestaat Ja, hè? nee, maar ze ben nou nog wel, Jeroen speelt nou in Gold Kimono. En die band gaat ik heel goed op het heden, dus het is super mooi om te zien. Als dat dus mij maakt dat Ja. een hit scoren. Ja, dit festje is bij ons, met Sander en mij winnen toen in Rieptjerk. Daar hingen we, wat nou de wielenweide is, in de zorgboerderij steeds maar. Daar zie je het achter, zie je de bergen hakken. En daar hingen wij uw studio inbouwd. En het wie een prijs van de Telegraaf. En dat wie eind van het jaar toen. En dan moest de nummermaatje opsturen. En toen hebben wij nog bij ons in jouw studio hebben wij een filmpje maken van dit nummer. En Zadwande had ze toen die prijs won, maar dit nummer. En Zadwande is het al begonnen. En dus vorige hoen, ik denk dat dat Bongel wie. Bongel, vorder en nu hebben we Dreutel. Die zie het in de clip. En dan hingen we de basgitaar, die hing een spekje. In de basgitaar onder de snaren. En dan die hoen hield iets aan. Dus dat was prachtig. Ja, we hebben prachtige tijd, maar die jongens en Annemarie. En nog, bedoel ja. Dat is ook een heel groot deel van ons leven. Ik werd vanuit de muziek. Grappig, omdat Ja. hoe je dat aan de achterkant echt meemaken. Ja. Leuk. We hebben er mij dit programma. Atje Lettinga, Joert te gast dus. Nou, ik vreeg alle gasten, kist een mooi muzieklistje, geest alle hast hoe ik dien. We gaan even naar een mooi Fries noemer. Vind zelf heel mooi dingen van Jan Tekstra. Ja. Het wetter. Ja. Mooi versje. Fantastisch mooi versje. En ik zat Jon het brengt, hè, dat is natuurlijk later uitgebracht door een Nederlandse artiest. Maar ik bedoel, zat Jon het brengt, had het zo vallen dat het voor mij ook heel moeilijk was had om het zelf te zongen. Je hoort de dag, door wij het met zijn eigen band zongen wat ik. En dan kink het eind helly. Maar het had, denk wel 4 jaar door, voordat ik het zonder trainen zongen kon. En het mooie, want dat is Sander dan weer. Toen ik 50 was, ik ben nu 54, toen heeft Sander een hele mooie dag bedacht van mij met al je verrassingen. En Jan Tekstra wie daar ook een onderdeel van, omdat ik dit versje echt zo prachtig mooi vind. En Jan ik een mooi mens vind. Ik kan prutten van hem leren. En toen heeft Sander bedacht dat we, Jan wie toen aan het verbouwen in Sneek, dat we in een verbouwing, ik wist natuurlijk net waar ik heen ging, nou daar kom ik in een bouwput en weet ik veel. En ja, daar ging Jan zijn gitaar en had er het versje van mij op de bank zong. Echt prachtig, ja. Heel mooi. Ik stwaar niet hoor het wetter, het liek als ik in beweging weer. Een pijl berdiep, een drieg in zwaard. Mij wacht. Ik stwaar je oer het wetter, liek als ik in beweging weer. Ja, prachtig. Het Ja. wetter. Jan Tekstra. De kar van mijn gast, Joert. Ja. Atje Lettinga. Rund. Het keerde mij Har Sander. Dat neem ik het maar even. Paviljoen Mem. Prachtig plakje. Krijg boeten post. Zie het spoor hoor. Ja. Theatermuziek, maar ik brulaften, alles kinder. Sachotte trek uit. Het is een prachtig. Het is een soort bosje is het. Hè? Egypte, hè? Ja, het is Egyptebos, zo heet het ook echt. Ja. En het is onderdeel wel van Staatsbosbeheer. Maar het is het Egyptebos en daar zit ons perceel naast. Ja. Je pacht het of zo van zo'n organisatie? Nee, ze us groen, de hectare groen dat het paviljoen op staat en ons huis, dat is gewoon kocht. Nou ja, en de rest, de bos eromheen, is en bloot van Staatsbosbeheer. Ja, het woord piekenpaard, hè? Ja. Ja, als je dat laat er ook in, nou ja, dat wist toch alles van. Als Ja, wat ik weet hier om het hier in het systeem Ja. bij, dames en heren, bij deze. Dat is het even uitlijst, maar is er wat belangstelling voor? Ja. Want het is een prachtige route, vind ik zelf. Het is net heel lang of grut. Nee, Maar het is wel het, mooi. het is ook mooi, dan noemt ze het een route, maar dat is geen route. Want een route is bepaald van A naar B. Ja, goed als je corrigeert. Ja, Maar want het- zelf een route betekent eigenlijk. hè? Juist, Ja. het is correct zoals het leven. Tenminste, zo hebben we het bedacht. Er staan oren op pijltjes van het waardpieken Je kunt paard. nou links, rechts of rechts terug. Juist, en zij is het leven, hè.
En soms weet je net waarom het rechts of links nog beter wie of minder. Nee, daar kom je nooit achter. Maar je gewoon wel een keus maken. Ja. En zo kun je dus een kwartier rennen. Maar je kan soms ook 4 uur rennen. Als je hield die dezelfde kant uitgaan. Ja, dan kom je net bij een eindpunt. En zo is het leven eigenlijk ook. Hoe kwam het erop eigenlijk? Ja, gewoon. Had ik maar de 100 keuring wie. Er is een betonpaad, het poelenpaad, toch het Egyptebos. Echt prachtig. Daar kist ik met de fiets. Ja, en mijn Bennewijn of mijn Vliederkar of wat dan ik maar. Of mijn scootmobiel, dat kan hij het betonpaad. Maar ik dacht, ja, het is echt mooi dat je van de paden afwieken. Nou, daar ben ik wel een beetje van. En toen dacht ik van, nou, dan ben ik al in schouwpaden. Die het Staatsbosbeheer broekt om de sletten te hekkelen. Nou, wat zoekt nog mooi wijze, als we die broeken kennen, dan krijg je een hele andere beleving van hetzelfde bos. En dan krijg je volle meer keus. Want dat betonpaad is gewoon van A naar B. En als het door de schouwpaden is, dan kiest je dit af links of rechts. Nou, en zo is het eigenlijk ontstaan. En dat is ontstaan in de coronatijd. Toen konden we net zo volle. Maar ja, dan mij altijd ziekje wat kind wol. De meesten, dat probeerde ik dan te doen. En toen dacht ik, wat zoet nog leuk mensen dat ik net alleen ontdek hoe mooi het die schouwpaden binnen. Maar dat oren meesten dat ik ontdekken. Nou, en daar reenst ik heel mooi bij de Zwaardendel. Dat is nog een oude slenk vanuit de zee, vanuit de Lauwe Zee van vroeger. En dat is eigenlijk een soort scheidslijn met Vogelsangstaten. Dat bos van Vinkleester. Nou, dat is nog steeds een bos, weet je, van Betelliematen. Dus er zit hekken omheen. Maar aan de andere kant van de Zwaarden, want dat is een sletje van een meter, daar rent nou het Waardpiekpaad. Dus het is heel mooi vanuit een andere positie, hetzelfde bos weer zien, dezelfde vogeltjes, dezelfde biem, het hele jaar terug. Dus ik hoop dat het zo mooi is dat we dat van elkaar krijgen, dat er weer een verbinding komt tussen het Vogelsangstaten en het Egyptebos. En dat is toch gewoon, nou ja, maar een berichtje of een oerstek, weet ik het, dat het weer geïntegreerd wordt. Ja, en dat is de rondje erin. Wat je allereerst opvoelt, ook de eerste keer dat ik wie. Ja. Eigenlijk zo'n liet stukje van Friesland. Ja, Er zitten dus 20 verhalen achter. ja, Het zijn al die hoekjes Ja. en sletjes. En je Ja. zit een hek en daar een Ja. en daar een berichtje. ja. Het is zo prachtig. Ja, maar ik wil heel complex. Ja, maar dat is denk ik wel een beetje van natuurlijk hoe we de jaren, jaren en eeuwen misschien wel maar loon omgaan binnen. Het maakt altijd een eigenaar hebben. Ja, Maar en dat ik zie wel een natuurgebied, zeker hier in Nederland, er staan er 20 borden. ja, wat al ken en wat Dit mij net. net en ja. dat wel wel en QR-codes en ik vind Ja. het allemaal prima. En ik Ja. doe alsjeblieft. Ja, lip mezelf even een minuutje. Ja. Nou ja, en zij is het ontstaan. Ja. En dus het is meer het spultje van de kist, de bordjes, volgie, maar er is geen route. Het bloot een paard. Nou, en inmiddels hebben we van de liedjes, want dat vind ik dan ook wel leuk. Mini-woord piekenpaard. Ja, het kabouterpaard. Het kabouterpaard. Dat ga ik, want Staatsbosbeheer die hier wel wat kabouterpjel noer. Nou, die ga ik oernaam. Of hebben we oernaam. En nu hebben we op ons hier we hebben 2 vijvers. Dus die ene is blauwe route en de andere is de rode route. En we gaan een groene route die het hele hier gaat. Maar van Lietse Pjutten is dat prachtig. Want ze maaien zelf zien van waar komt de volgende kleur. En het is prachtig. Die ben er wel 10 keer hetzelfde rondje. En ik zie er zo volle. Denk oh wat is dat mooi. Dat die ik zelf al ziek naar de kleur. En dit rondje wel en dat rondje net. En nou, de ouders die kunnen eventueel even op het terras zitten dat ze willen. En de band die vernuiveren hun met het kabouterpaard. Nou, prachtig toch? Ja. Wen is het zelf, toen nog... Toen ik opgegroeid ben, tot mijn 18e ga ik in Verwerd winnen. Onder Sidik. En dat is ik altijd nog mooi. Ik weet niet nog in de Waarden, dat is prachtig. Ja, en toen klinkt ik zo'n woord, Piek. Ja, ik begin het al wat door te nemen, maar in mijn hart ben ik nog een kleinkluut. Zeg ik wel eens. Maar het mooie is, als ik echt denk van wat zie ik nou, of wat maken we nou, of soms hij wel van die momenten in je leven, dan ga ik naar de zee. Tempeltje van Its, of net? Ja, daar winnen we vroeger heel dichtbij. Ja. Dus wij gaan onder Sidik winnen, Skoft. Dus dat is echt prachtig. Ja, voor de mensen die de kinderen op een Ja. prachtig mooi. Ik neem het een tempeltje van Ja. Willems, maar En dat is bij Marm. ja. Ja. Maar het is een beetje skeef van Verwerd. Hè? Ja. Het is in de buurt, hè? Ja, als je, wij Ik kom gaan... bij de racefietsmodel, dus Ja. ik ben een woordpiek, dus alles is daar. Je hebt al die bij elkaar, hè? Nee. Maar daar in de buurt gaan we dus winnen. Hè, maar ons nijgezin, zeg ik altijd. Ja. En het mooie wie dan, toen ik tegen een eerste stretje fietsje. En dan fietsen we dus van de Sidik, waar we winnen, Marm en Sidik. Ging ik dan naar de MAVO in Verwerd. En dan fietsen ze langs een grut zwart hok. En wat bleek, daar oefenen Doe Maar. Maar Doe Maar wie toen helemaal nog net de Doe Maar die 2-3 jaar later, toen ik 16 zoontje wie, toen wie dat in één keer, Doe Maar.
Maar zij oefenden daar toen al. Daar hingen ze een soort commune. Maar Joost Bellefanten en dat hele spul. Maar toen wist ik dat natuurlijk net. Want dan weer, hoi, ja, hoi. Nou, op je fietsje weer, hup. En later, eerst aan de boeken, ik just van die toen maar gonnen, dan just ik een foto van dat pand. Dat ze daar eigenlijk echt een hele prutte wien, maar die hele club. Dat weet ik net. Een van die jongens die. Precies, die ja. daar of die. Ja, en zij is het eigenlijk ontstaan. En daar waren heel prutte, nou ja, spelen, maar ook over ding. Ik bedoel, weer een lasse stijl mensen bij elkaar. Ja. Dus dat wie al prachtig. En later toen dacht ik, oh ja, dat wien zij. Ja. Ja, leuke dat dan, hè? Ja. Ja. Okay. Ja, het staat er nog wel. Het is een zwart hok. Zwart En hok. daar is een hoes bij. Dat weet ik nog in mijn beeld. Ja, dat is leuk. Verwert, Zeediek. Ja. Houdt het op bij de Zeediek of bist u ook een band van de Waadzee? Ja. In dat opzicht? Absoluut. Altijd in het sliek. De reuk, Ja. de zilte lucht zonder CO en sissen, Ja. het slik. Ja, maar ook de stront van de skiep. Ja, En- deel van die lip met Ja, die absoluut. orenkant dus. Ja, de ik ga- andere wereld, hè? Ja, en het is ook, in onze eerste gezin noem ik dat maar, gingen we vroeger ook prutten, maar maar wat Rijkswaterstaat achter de dik natuurlijk online had, daar line ik rails voor de kipkarkers noemen we dat. Daar voeren ze dus de prikkendaam mee aan, maar ook, de meesten waren op die manier vervierd. Dan hiest al een spoor, maar dan wie het verder nog geen longen. Toen wij de wien wie dat al kleer. Maar dat spoor bleurde nog en sommige kipkarkers wien direct nog. En dat wien echt van die tekenfilmkarkers. Dat Sadwa moest elke kant. Ja, En Sa- eerst de wegpompen. ja, en Sa bewoog dat voort. Ja, ja. Dus ja, daar had ik een prutte west. En ik wil ding, botstekken, dat mocht natuurlijk net. Maar ja, het was wel mooi. Ja. Het was mooi. En gewoon viskie. En zwemmen en lekker in het sliekbaggerie. En hele mooie tijd. Ja. Ja. Einde sterk, denkst? In het sliek? Als het straks niet zo'n 80 nu altijd best. Ja, ik denk wel dat ik iets haal maar de zee. Maar ik weet net altijd de zee is van Nederland. Of van Friesland. Dat weet ik net. Nee, mijn passie is nog steeds... En Sander maakt er natuurlijk ook in mooi gaan. Maar dat is wel dat we nog ergens in Noorwegen, Zweden... Dat ik daar nog eens eindigen. Ja. Maar wel bij de zee. Wel bij de zee. Ja. Maar iets noordelijker misschien nog. Ja, iets meer droege voor. Wereld, orencultuur. Ja, iets meer oors. Ja, waarom weet ik ook net. Maar dus mem zei altijd van... Toen ze iets van geweest, zeiden ze het dan. Uiteindelijk gaat het om Meesken. En Ja. dat is ook de titel van het volgende nummer wat we draaien beginnen. Barbara Streisand. Ja. Ja, dat is mijn grootste idool. En ik ha haar gelukkig in het echt heerd. Ben je dat? Volgens mij wie dat in Ahoy. Of iets ik weet niet eens meer wat het wie, maar dat wie. Ik weet nog dat dit wie nou de derde of de vierde keer dat ik de kans kreeg om kaartjes van haar te kopen. Want ze zongt heel weinig. Hè? Ze had in haar hele leven maar heel weinig live concerten doen. Het is een verschrikkelijke perfectionistische vrouw die het eigenlijk niks last laat litten. Ja, ze is een prachtige vrouw, prachtige stem. Ja, maar een ingewikkeld type. Enorm. Dus het is enorm. En die kaartjes van haar ben natuurlijk ook net de betaling. En ik jou graag om meestal wat, maar om mezelf iets uit te doen, dat is net mijn ding. Maar Sander, die wie de Sander zei, Aad, als nou nog wat was, dan moest het nou doen. ja, Nou, ik zei, dan wil ik net linnen, dan wil ik graag de smaaigos. Dus dan maar de dubbele bingo, het ik weer. Dus wij kaartjes en het is lukt en wij erhinnen. En wij zitten daar en ze begon te jong, toen wie ze nog gewoon in de kleedkamer. Hè? Dat hebben ze natuurlijk zo regisseerd. Nou jongen, ik heer die toon en het weer één groot tranendal. En nou 3 of 4 vestjes toen zei Sander, als nou de hassers net haast te janken, dan heerst echt nog niks van wat er gebeurt. Nee. Ik denk, hij heeft gelijk. Maar het is zo mooi om maar dan erbij te best wezen. wel Oh, man. van Ja, en nog, ja. Ja. Ik bedoel, als ik haar in een winkel heer, nou, dan maak ik er om tien kost te janken. Ik ken ik net zelfs jongen. Dus ja. Wat is dat voor emotie? Gewoon Ja, gewoon dat er iets rekken wordt in hoe mooi ik het vind. Ik weet ook net hoe ik dat uitlezen ja, maar het is kan. gewoon het mooie giet. Ja, het is geen verdriet. Het is echt net... Nou, het ken die rijtje en ja. dat is denk ik een traumatische ervaring. Nee, juist net. Nee, het is gewoon zo mooi dat haast wel eens. Als je iets heel mooi vindt, dan kiest er wel van goelen. Ja. Nou, zei je dit eigenlijk maar deze vrouw. Ik denk net dat zij het weet, hoe slim ik het had. Maar ik vind... En dit is ook een prachtig vers. People who need people are the beautiful people in the world. Nou, dat is toch exact. All the luckiest people in the world. Where
Mooi. Ja. People. Ja. Op een gegeven moment snap ik het wel. Barbara Streisand. Ja. Als je Lettinga, je wordt de gast. En zij kan bij deze muziek gewoon prachtig. Striekers, oh heerlijk, Ja. heerlijk. Ja. Mooi. Komt van de film Funny Girl met Omar Sharif trouwens. Ja. En toen vertelde ze, toen had haar live show. Ja. Een wonderke. Dat ik erbij wezen mocht. En, Hoe dat? Ja, dat was zo bijzonder. Ik zal het zeggen. Wij zitten daar en haar toon kwam vanuit de kleedkamer. Nou, er was een tranendal bij mij. En Sander... dan voor het, Ja, dat gaat voor het... Alle remmen. Ja, jongen. Ik ken het gewoon net... Safia ben ik nog net, zei ik altijd maar. Ik zou heel graag iets voor haar maatje willen. Of van haar maatje willen of zo. Maar het lukt gewoon net. Waarom kist het natuurlijk goed net, je? Waarom Ik- Barbara Streisand? Ja, ik heb geen idee. Het is... Stem, verhaal, Er zit intonatie. iets, ik denk dat als ik er nou hoe nadenk in de volwassenheid die ik nou zo staan gewoon ha, net dat ik dan beter of minder ben, maar gewoon in wat ik leerd heb, dan denk ik, het had te maken met een bepaalde vibratie, met een bepaalde resonans. En ik waar zij is, denk ik. Ja, maar het is natuurlijk een enorm Dus een bijzondere, ja, een enorme vrouw waarvan ik denk, nou ja, ik denk ik er net 4 minuten moet horen, maar ik bedoel, het is gewoon zo'n bijzondere mens, vind ik. Ja. En dan in combinatie met de stem. En ze had natuurlijk een fantastisch team achter haar altijd horen. En de muziek die het maken is voor haar. En alles. Ik bedoel, het is ook uit een oren tijd. Ik bedoel, dat is echt gewoon wel weer, denk ik. Maar dat vind ik mooi Anouk trouwens ook. Die staat net op mijn lijstje, want dat realiseer ik me nou. Maar ik vind Anouk echt zo mees. Dat ik denk, echt uit iets waai verrotten. En gewoon, maar echt heel kwetsbaar. Want Anouk had natuurlijk echt haar problemen. En in hoeverre is Anouk nog iemand als ze net haar identiteit had als Anouk? Hè? Ik bedoel, wie is ze dan als mens? En dat is voor haar ook een hele struggle. En zij werkt het eigenlijk, denk ik, echt voor Barbara Streisand van, ja, wie ze als mens worden is en hoe wij haar zorgen en wie het echt is, ja, waar lijkt het verschil? Hoe lustest toen hij haar als vanuit hoedanig je de jonglerares? Want doe jouw jongles? Ja, zeker. Ja. Lustest dan op een andere manier naar haar? Of is het juist dat ze misschien heel technisch naar haar kist? Nee. Nee, ik luister eigenlijk nooit technisch naar mensen. Nee. Ik luister altijd naar wat ik heer of wat er nog net is. Maar wat er wel misschien komen kan. Door iets vrij te maken zien ontstaan er toch weer oren tonen, oren klanken, oren beleving. Dus dat is hoe ik luister naar haar. Ja, want dat had ik wel verteld hoe die jongles. Dan ben je juist met mensen bezig die bij die binnenkomen. Ja. Om het, vooral het bereik. Hè? Ja. Grutter te maken, hoe maak ze het? Dieper. Nou, wij waarom te krijgen naar hoe het in oorsprong wie. Ja. Ik bedoel, het klinkt misschien wat vreemd, maar dat een bandje 20 weken is in de buik. Dan zoen wel op meer te kennen. Om de hoorn van spierdikte, spierlengte, kaakhichten, dit soort dingen al. Ja. Zoen wel op zie je kennen van wat voor bereik dat een meisje had. Want het is al je bepaald. Bij de stem. Ja, door dat soort dingen. Last van de klank. Ik bedoel, dat kunnen we nog net heren. Maar je kiest dan al weten van, nou, wordt dit een tenor of een bas of een sopraan of een alt. Dat is prachtig. En zo wordt elk meisje geboren. En Ljoke krijgt iemand zijn eigen stem. Maar, dat is een beetje die visie, tradieren hen verliezen. Ja. Door mensen een heel groot bereik van hun Ja, stem. absoluut. En dat proberen ze toen met jongles weer om te brengen. Nou, zo mag het eigenlijk wel zeggen. En als het nou jongles heet, of het heet haptonomie, of het heet gewoon even bij de keukentafel, of we hadden er even oer. Op die manier, dat is wel een beetje hoe ik ermee omgaan. Dat gewoon, dat wat er in oorsprong wie, dat staat weer te vast in kommel is. En dan klinkt het in één keer oors. Ik bedoel, als ik zo naar mijn eigen stem, ik ga, doordat ik mijn stem net goed broekte, ga ik een stempel liep kregen. En dat waren ik verkeerd spul. Nou, toen moest het dan maar voorthellen worden. Maar dan hield dat gevolg dat ik net met jongen koe. Nou, dat kon net. Dus toen had ik dokter Wagenaar, die zit nou nog steeds hier verbonden als het goed is in het MCL. En die hier een combinatie maken van hoe is een stem, ik op een oren frequentie. Het zit in mijn praatstem. Er zit een knobbel. Dus ik ga leerd om een hele octaaf, of een hele toon, leger te praten. Werd door dat gebied, werd dat stukje weefsel zie je wat er net zitten moest. Rust kreeg, doorbloeding. En dat is voortgaan. Maar mijn stem is dus nou zit op een oorpunt. Werd er geen overbelasting meer zit op die stemboom. Nou, fantastisch, of net? Ja, Ja. ja ik zit echt Ja, en open mond. en dit dan maak ik verhaal. even dat woord, elkaar ze weer een bedenken. Dus het is net een gynaecoloog, want die doet echt wat oors. Maar het is het klinkt bossa. En zij is dus
Een foniater is het. Ik moest Foniater. een foniater. En dat is een beroep. En zij doet dat echt fantastisch. En zij doet dat echt helemaal camera's zien van waar zit nou die spanning, waar zit nou eventueel dat verkeerde weefsel. Fantastisch. En ze is KNO-arts ook. Fantastische vrouw ook, maar ook een enorme, had mij gewoon red. Ik bedoel, ik zong waar ik praat, waar ik doe alles. En het zei er echt oors uit. Ja. Wow. Ja. Ja. Mooi, hè? Dat komt me niet in het zin. Ik denk, oh, wat is dat echt bijzonder. Ja, dus zij had me gewoon geleerd om op een andere toon te praten. Dat er ontspanning kwam in de stem. En nou zong ik nog steeds dat ik zelf denk dat het lekker viel. Maar ik heb wel heel veel geleerd technisch. Dus ja. Mooi, ja. Wanneer is het thuis al begonnen of later? Woest het podium op? Nou, het podium op... Regisseren. Ja. In plaats van tasje en meidwaan. Ja. Dat is wat oors, hè? Ja, maar ik denk... Ja, Was dat altijd al, hoor? ja. Op squallen al? Ja. Ja, ik denk dat ik altijd wel daarin ding betocht en voorop ron. En, Wat wie die een dream? mijn droom. Ja, die droom ik elke dag. Maar woest Barbara Streisand achter mij? Nee. Woest Carré uitverkeepje of... Nee, dat soort dingen, dat haak net. Gewoon in het moment meedoen of het ding zelf creëren. Maar echt een droom van, nou, als ik dat dan bereik, dan is het kleren of zo. Dat klinkt dan zo. Nee, gewoon. Gewoon, ja, dat ik nog... Misschien is de droom wel dat ik de creativiteit hoor en dat ik steeds nog nieuwe dingen zorg en ontwikkel en steeds de meesten om me heen vind die dat mij doen willen. En dat is denk ik meer de droom, dat het gewoon nooit ophoudt. Dan is het meer sociaal, zeg maar. Ja, maar In combinatie met het muzikale en het theatrale dan, of net? Ja, meer ziekie van ontwikkeling. En ontwikkeling in de zin van, dat is mij maar qua hele mooie ding doen is, dat is leers, dat is meer of minder, dat, men krijgt hoe besust van die zelfzijnlist, of dat is dingen ontdekt die starters, dat is die net koest, of dat vind ik mooi. Maar altijd vanuit basis van vrijheid, dat is gewoon, ja, dat is meestal mijn nemst. Ja, verbinden. Ik denk dat de hele dagen niks oors door is dat. Wat doet het liefst? Ja, ik denk toch jongen en muziek doen. Ja, jongen, muziek, maar ik vind toneel echt geweldig, hè? Om dat te regisseren. En dat is echt zo'n proces. In de beginstoen is dat script erop. Ja, het nadeel is dat ik het script lees, dan ga ik het beeld ook al kleren. Ja, en dan maakt de groep erbij, hè? En dan maakt alles naar bij elkaar. En, dan, en vanaf dat moment, als je het één keer lezen hast, kies het niet meer kwijt. Nee. Dan is het onderdeel van mij. Maar dat boetseren mij en het script aan de ene kant en een groep acteurs aan de andere kant. Ja, en alles daaromheen. En vooral dat het echt wezen moet. Dat mensen vanuit hunzelf spelen. Ik vind de tekst is leuk, maar het gaat erom dat het oerbrengt in die gevoel, in die beleving. Ja, dat is mooi. Ja. Ja. Ben je dan met stukken bezig of niet? Op dit moment een heel liedstickje. Oh jee. Wat dan het is, ik ben van de moment ook hierheen rijden, ga ik 2 mensen bellen, haast ik zin om mij te doen. En dat is 29 oktober, Nacht van de Nacht. En dan heb ik een boekpresentatie. En het leek mij leuk om dan bepaalde fragmenten vanuit dat boek, dat we dat als improvisatietheater deel zetten. Dus dat het net alleen is dat de scroller iets vertelt over zijn boek, maar dat het echt gewoon dat het zichtbaar wordt en voelbaar. En dat moet nog even gebeuren, want dat is 29 oktober. En ik hier correct zijn dat we 2 weken vakantie heen. Ja, dus en dat moet nog, hè? Ja, het wordt krap. Ja, we moeten nog op vakantie. Nee, we gaan op vakantie, we willen op vakantie. Dus we moeten net. Dus dat wordt nog een beetje krap. Maar voor jezelf. Ja. En ik had theatergroepje Hitan Band van Mem. Vond ik wel mooi. Nou, daar Roesprutsen, een keer wij mooi een noemer draaien. Giet, kom maar thuis bij Mem. Ja. Kom maar van je hoge berg, of uit je diepe dal. Mem weet waar je was en vangt je op na je val. Ze moedigt je aan op je lange reis naar boven. Want Mem is eeuwig Mem en ze blijft in je geloven. Kom maar thuis bij Mem. Je hoeft niet iets te zijn en ook zeker niets te worden. Als kind van de aarde heb je verbondenheid verworven. Mem ziet niet de regen, maar de zon in je haren. Ze brengt de harde wind in je hoofd tot bedaren. Kom maar thuis bij
Je hoeft niet iets te zijn en ook zeker niets te worden. Want Mem is heel erg Mem en ze blijft in je geloven. Kom maar thuis bij Mem. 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 Het slaat op paviljoen Mem natuurlijk. En ja, ik wil het maar even herhalen. Een van de twee mensen die dat daar helemaal opbouwd had. Leven vooral Alexander, niet vrienden. Nee, zeker niet. Nee, dat ik weet. En al die vrijwilligers, En al die vrijwilligers, ja. ja. Man. Ja. Hoe kwam je er eigenlijk bij om... Adje Lettinga trouwens, als het correct inskekel als de Joert gast dus. Hoe kwam je erbij om dat paviljoen net boeten past te hebben? Dat wie toch een gebouw? Ja. Ik vind het een prachtig ding. Maar wat hel is die op een hals? Ja, dat zei mijn zoon ook. Mem, wat doet nou weer? Hast het zelf wel eens gedacht? Nee. Wat beek wat Nee. hebben we nou met- Het enige, dan ben ik heel eerlijk, het enige, toen we het kocht hien en we hien alles... Nog moeite verdwaan, maar nog net. Nou, als je vooral, ik wil heel zeker weten dat het echt plaatst worden koe. Ja. Want we had in die zin kocht van Buurjach, Kees en Pieter. Nou, en Kees zei, je, dan verkoopt ze het wel. En ik zei, stel je voor dat ik het nou net deel zetten mooi. Want ik keep je dit nou voor hem. Ja. Maar je, dan verkoopt ze het weer door je. Dat valt wel wat met. Ja, ik denk de groeten. Dan ga ik je maar zo'n ding wat uit kwam luidt. En dan. Dus dat wie in, nou, dat Die ging wordt goed. verhoud. Ja, die in kachelkind. Daar weet heel duur kachelhout Ja, voor. dat weer wel een exclusieve... Nou, Dus goed, dat ja. doen we dus net. Nee. Maar nee, en toen hebben we het bouwd en toen verkocht. En toen laai het uit, of toen wie het uit elkaar. En toen dacht ik, ja. Maar nou maakt ik nog alles in de groen. Moest eerst ik nog. Want we woonden wel graag dat de afvoer en de onvoer en de stroom. Ja, en Mattie direct net voor het zaakje. De zo'n maar toch. Ja, hè, dat nou weer. zitten wij daar gelukkig op een leemlaag. Een Dus leemlaag, dat ik ja. wel Dat is uitzag. redelijk, dempend, Dus maar- ik hoorde geen fundering, dat kwam al wel goed. Nee, Maar dat was nog een hele prutte werk. En dat hiek in mijn holle, in mijn... Want Hiek die dat, moest het denk ik nog helemaal isoleren, volgens mij. ja, ik Maar nog. er rijdt op. Rijdt dat Dutsen op een gegeven moment en er in een jachtkoepel in kwam en er ben een akoestische paneel niet kwam. Nee, En dat dan was je ook wel weg, ja. ja, maar het ging vooral om dat die groen werd het op moest. Dat hier gewoon in mijn holle net als plan hoorn. Maar dat moest eerst al je kleer. En er moest een stijlkomplaten op. Met het, en die hiek ik nog in een mozaïekvorm, zodat het nooit scoren koe. Want het is een gebouw, een uivormig gebouw, kan alleen maar rennen. Ja, dus er kan wel weer een krachtveertje opkomen en dat gaat nooit om. Maar hij kan wel Je wordt verscholen. verschoven. Dus ik denk, nou, hoe maken we dat gaan? Dus ik denk, als we nou die stijlkomplaten, nou, die ben ik 1500 kilo, 14 centimeter dik. Dus die in een soort mozaïek lezen, dan is die trekkracht en die duwkracht als zakgrut, nou, dan maakt het haast onmogelijk wezen. Ik kom het net testen, ik doe die wel. Ik denk dat dat echt zo is. Nee. Dus ik had er alle vertrouwen in dat dat net gebeurt. En hij kan sowieso nooit ombouwen. Dus ik bedoel, dat valt wel wat daar. Maar dat was het idee. Maar ja, toen moest er ook nog uitgeroeven worden. En, nou, en de septic tanks moesten van tevoren natuurlijk in de groen. En nou weet ik nog, dat werkt wel grappig. Dat die stijlkomplaten, die moesten nergens uit Duitsland bij komen. Maar toen werd het extra droeg. En toen hingen we laag watertoeslag. Toen moesten we €2,50 per plaat extra betalen. Omdat die schepen net volledig vracht hadden. Dus dat weet ik nog. Ik denk, nou wat staat hier nou op een factuur? Laag watertoeslag. Maar dat hier daar dus maar te maken zien. Ja. Dus dat ben ik wel hele grappige dingen die ik er dan van onthoud. Maar ja, het gaat erom bij Wien natuurlijk, zoals ik al zei, dus van al volle langer bezig met muziek en voorstellingen in de tuin. Ja, die had een behoorlijk begrip. Hè? Ja, het wie al oké. Maar ik bedoel, als dan oorwaar kriest of het seizoen verhoren, dan kost eigenlijk niks. Dus Sander en ik gingen zijn van wat zoekt nou mooi wezen als we nou zo'n mooi hak hebben. Zij is het betocht van dan kunnen we daar ook dingen in doen zodat we toch maar meer waar en winters ook terug in kunnen. Nou, toen hadden we wel ideeën over een hak, maar een hak is dan ook maar weer een hak. En nou, ik zie eigenlijk nooit op Marktplaats, maar nou al. Nou, en zij zei ik op Marktplaats dat paviljoen Mem te keer bij. Nou, en zij is gaan. Ja, prachtig. Hè? En we zijn er heel blij mee, ondanks alle ellende die er toen kwam met de corona. Maar ja, dat is zo, dat kon net in wat ontwan. Dat kon wel in maar dealen en voor de rest net. Maar ja, het is een prachtig gebouw en het is prachtig in haar, want het is een zij, in haar wijzen van als de best dat ieder mens die erin stapt, viel de geborgenheid van Mem. En dat is echt, ja, zit ik in het veske, maar dat is echt hoe het echt viel. En daardoor ontstaan er echt hele mooie dingen. Juist er heen mensen die kwamen te vergaderen.
En toen ik al zei van, nou, ik hoop ik dat je hem weer ervaren dat de diepgang van je vergadering ook oorzaken zal. Nou, toen weet aan het eind van de dag, toen vroeg ik hoe is het gaan. Nou, prachtige dag en toen is het gelijk. Het gaat niet om gelijk, maar het gaat erom, ze zei trouwens, dan kist hij net verbergen, maar dan hoest ik niks te verbergen. En dan kist gewoon elkaar altijd zien, dan blijft in verbinding met elkaar. Er ben geen hoekjes. En echt de hichte en de energie, Ja, het was 8 meter. een interessant ding. Absoluut. Nou, dat doet iets. Ja. Nou, en dat doet iets met mensen, die ene kant en de andere kant uit. En, dus echt maar vergaderingen, die mensen niet maar ziet zien, en zelfs daar in zo'n groot pand, krijg je toch de geborgenheid. En dat is mooi. Ja. We zetten ze jongens ook wel eens even together, ja. Maar de hoen. Gelukkig. Ja. Ja. Ja, en nou de toekomst. Ja. Een paar weekjes vakantie. Ja. Nou ja, maar eens even diep nadenken. Ja. En dan, wat hij in de hollen? Nou ja, we hebben in ieder geval, zoals het nou is, we krijgen heel veel aanbiedingen. Dat is heel leuk van muzikanten, vaststellingen die graag iets bij ons doen willen. In die zin hebben we wel al iets bereikt, dat mensen wel graag bij ons spelen willen. En, Weet je hem te vinden? Ja, en ook dat ze vertrouwen hebben in geluid. Sander doet ik altijd dezelfde techniek en het licht en het ziet er altijd prachtig uit. En ik krijg super complimenten van alle muzikanten hoe mooi het is. Dus dat is oké. En dat gaat nou ook ons vooruit. Dus mensen willen wel graag bij ons komen. Ja, die gegevens ga ik al even bewaren. En we gaan nooit gedacht van, hey, hoe gaan we dat nou daar aan de tijd doen? Nou, dat verschonen, dat is niks aan. Dat maakt eigenlijk net weg. Dus toen heb ik het omdraaid en nu is het idee dat we aanzend verste momenten gewoon beschikbaar hebben. Dat mensen kaartjes keerpje kennen voor een concert. Ze weten net wat. En daar koppel ik dat iets aan. Die meiden willen in die pool. Dus ja, dat is eigenlijk wat we doen. We draaien het om en dan kan het al heel kort cyclisch. Want wie weet, ik net, doe net in, hoe het aanzend van de winter bij God. En ik wil gewoon eens proberen van, als ik het nou omdraai, we gaan verste momenten, dan kist iets doen in mem. Dan kist een kaartje verkeerd, maar wat er dan komt, ja, dat weet je even net. Wat verrassing. Ja. Krijg ze als naar Schiphol gaan, dan is dat net altijd meer het goede plakje, maar naar Schiphol gaan met een En je koffertje. weet net welke ticket het er leidt. Ja. Ja. Dat soort reisjes trouwens ik boeken. Hè? Ja, die ben er nog steeds. Ja, Ja. ik ben er nog steeds. Ja. Ja. Dus een beetje die manier. En dan Heb maar je een zien. publiek opbouwt wat dit leuk vindt, denk ik? Ik heb geen idee. Maar dat komt echt, dat weet je pas als je het probeert. En ik bedoel, van als het netwerk, dan kunnen we altijd nog zeggen van nou, we programmeren nog iets van de winter. Ja. Maar dit is het idee om gewoon te zien van nou, wat brengt dat en hoe werkt dat en hoe leuk is dat? Ik bedoel, ja, dat liep het me leuk. Krijg zoals we toen begonnen binnen, maar oral meter sessies. Nou, dat was echt een super idee. Oerke spelen, eruit, volgende groep erin, oerke spelen. Nou, prachtig. En dit is eigenlijk weer ambitieus. Hey, maar Grut, waar komt je publiek bij? Nou, 98% uit de provincie. Ja. Maar net uit de buurt, want dat is wat anders, maar echt uit de provincie. Ja. Ja, dat zei ze al. Hè? Er komen Ja. producten van mensen van best Ja. wel een per kilometer voor. Ja, een oerkerie, dat vind ik meestal prima. Ja, hè? Ja. Ja. Heb ik heel erg duidelijk, dat we natuurlijk te maken in mijn team dat iedereen reserveren moest. Dus daar kist gauw even terheen zien van waar komt iedereen bij. Dus dat jouwt wel een mooi marktonderzoek, hoe dan net, dat geeft vanzelf. Hè? Dat vind je altijd mooi. Maar dan kun je gewoon zien van, nou, meesten komen echt van het plak en van het aanbod. Superleuk. En dat wie natuurlijk extra maar de voorstelling die het alleen op huis draait had, hè, verlies in lockdown. Nou ja, daar koest ik heel mooi zien van wat komt er nou op aan. Ja, is heel verschillend. Ja. Qua leeftijd, qua doelgroep. Ja. Maar wel een spannende titel. Dus nou ja, het concept klinkt altijd best Ja. commercieel, maar het nieuwe idee, Ja. je nieuwe visie een beetje. Ja. Ja, als dat oppakt wordt of net dus. Nee, maar ja, dat is maar naar je dingen. Ja. Wanneer En- je dat in? Nou is vakantie. Hè? Ja, We ja. maken het nou nog even. Uitkristalliseren. Ja, het zit wel in uw systeem en ik denk dat het heel leuk is. Want dat betekent dat ik hoef dus ook net te vreemd wordt hem steen dus. Nee, we gaan hier ding staan, Nacht van de Nacht. Ja. En de boekpresentatie. In de boekpresentatie van nou ja, Geert Tegelaar, hè? Maar ja, bij- ja, Geert Tegelaar. Ja, prachtig mooi. Maar en het idee, want iedereen is bezig met de kachel, om het samen te zeggen. En toen zei ik Sander, nou, misschien maar een soort concept dat ik bedenken van een warme jong bij mem. Daar wij gewoon de kachel aan hebben. En dat iedereen iets in had komen kan. En dat we dan iets doggen. Of sjoelen. Of het koor. Ja, of even een breidje van iemand die dat leuk vindt. Of jongen. Of jongen, of even een artiest, of weet ik veel. Dus dat de kachel bij u aan is. Nou, en wie het zin had, die kan komen. En dan kunnen we misschien 60 zondag man kwijt. Nou, wat zou dat leuk wezen. Hè? En dat iedereen dan een bakje koffie neemt, dan kunnen wij de kachel direct van aan hebben. Nou, meer hoeft ik net.
Dat lijkt me echt leuk. Dus dat gaan we echt doen, maar ook hoe die. Dus ik maas, dat zei van, nou, van die doelgroep, mensen die net met de door uitkomen, we gaan gewoon proberen. Ik wil gewoon nieuwe dingen, kortcyclische dingen, gewoon zien wat erop reageert. Nou, is net zo, maar we hebben het ons betekenen. Oh, heerlijk. Ja, Oh. zo maar een beetje. Ja, ik vind het prachtig. Ja. Mooi dat je zo in het leven staan kennen. Eerst vakantie. Ja, jee. Ja. Ik bedank alvast. Mooi dat je er wierst. Ja, gradien. Als je letting, zocht ik even op de side van het paviljoen hoe dit al hier in elkaar steekt en hoe je er omheen aan kan Ja. en wat er al staat en Ja. et cetera. Dus wat is het adres? Het mailadres www.paviljoenmem.nl. Nou, dat- Er is één ding Willem wat al staat. Dat is Lucia-feest. Hebben we altijd. Zweedse kerst, 13 december. Wat er ook gebeurt, hoe de regels ook binnen. In al die jaren hebben we dat trosset. Vorig jaar hebben we het om 4 uur maas dienen. Maar we hadden dienen. En dat staat sowieso. Dus 13 december kunnen meesten alvast in de agenda zetten. Prachtig. Draai nog één plaat. Even heel kwart. Bluff. En Ja. harder dan ik hebben kan. Ja, mooie titel. En het gaat erom van, het valt wel wat daar. Nee, het valt net daar, maar je maakt het wel... Ja, hoe maak ik dat nog zeggen? Pina hebben we al hier en Leiden, daar zit een grens aan, zeg ik altijd. En dit gaat hier ook over. En ik vond het leuk, want ik ga ongeveer een jaar lang contact gewoon met de manager van Bluff. Waarom had ze nou net in paviljoen Mem spelen kunnen? En die man zei, volgens mij begrijpt u het niet. Ik zei, volgens mij begrijpt u het niet. En daar ben ik nog steeds mee aan de gang. Dus er komt een moment, dan komen die jongens bij u te spelen. Want ik zei, je weet net wat je missen. Dus daarom staat Bluff erbij. En ik vind het echt een super band en mooie teksten en leuke mensen. Maar ik ben er heel lang mee bezig geweest. Maar we konden elkaar daarin net verstaan. Maar er komt een moment, dan gaat het lukken. Als je achter die jongen dan die hoort nooit meer op. Ik Nee. jou die groot gelijk. Goed zo. Nogmaals bedankt. Heel graag en ik vond het heel fijn om dit aan je vertellen te mogen. Ja, dankjewel. Je buien maken vlekken op mijn hagelwit humeur. Ik heb mijn handen op je heupen, maar mijn hoofd is bij de deur. Ze zeggen